President Chandrika Prasad Santokhi heeft als voorzitter van de CARICOM belangrijke vraagstukken waarmee de Caribische regio te maken heeft aan de Organisatie van Amerikaanse Staten, OAS, voorgehouden. Tijdens zijn bezoek aan Washington DC heeft de president een bezoek gebracht aan OAS. Santokhi deelde de organisatie ook mee dat veel Caribische landen door de oorlog in Oekraïne geconfronteerd zijn met importinflatie en meer onzekerheid in verschillende sectoren. Hij merkte op dat ook Suriname niet bespaard is gebleven. De hoge inflatie van de afgelopen jaren in Suriname zou volgens het staatshoofd moeten afnemen. Toen dat echter niet gebeurde, was de overheid genoodzaakt andere maatregelen te treffen. Daarom is het volgens hem van belang dat de Surinaamse overheid weer in dialoog treedt met de IMF. Now we need to talk with the IMF about an adjusted program where the redesign will align with the challenges we face in the effective execution of the extended fund facility. And the good news is the director, the managing director of the IMF had supported this view of Suriname and had agreed that the IMF program will be redesigned based on the new reality and the new circumstances in the world and also in my country. Santokhi gaf in zijn hoedanigheid van voorzitter van de CARICOM aan dat er ook gesprekken zijn gevoerd met de Inter-American Development Bank over projecten die zij hebben lopen in Suriname. De president is dankbaar voor de steun van deze organisatie om de economie van Suriname weer op rails te krijgen. Today we had also the support from the IDB director that also the IDB program will be amended and adjusted and to have more direct involvement on the impact on micro level and to bring relief with social programs and with food security programs towards our people. In de hoedanigheid van voorzitter van de CARICOM heeft Santokhi de OAS ondersteuning gevraagd om haar invloed aan te wenden voor klimaatfinanciering voor ontwikkelingslanden. Hij nam Suriname als voorbeeld van de regio die tot de top 10 landen behoort die direct bedreigd wordt door de stijgende zeespiegel. Ook heeft hij aandacht gevraagd voor de situatie in Haiti, die een bijzonder punt van zorg voor de CARICOM is. De opkomende humanitaire crisis in Port-au-Prince en andere regio's eisen de aandacht van de internationale gemeenschap, aldus president Santokhi.